Ik ben eigenlijk in de sfeer van sprookjes blijven hangen. Als de schoolmeester proza sprookjes vertelde, dan had hij enorm mijn aandacht. En dus heeft zich van kind af aan ontwikkeld. En met 40, toen zat mijn hoofd vol met beelden. Toen het was zo, als ik het niet deed, dan had ik misschien knetterknal gek worden. En nu, het moet eruit, die beelden die wil ik dan werkelijkheid laten worden. En in mijn hoofd had ik mijn hele fantasie, van fundering tot les tot toon, had ik een beeld. En nu ben ik 30 jaar te realiseren, maar het is nog niet leeg in mijn hoofd. Dus. We gaan even naar het hart van het gebouw. Nou. Schitterend. Dat is een mooi woord. Ben je er nog altijd grutskop? Nee, het maakt me helemaal niet uit. Ik heb lol in het creëren, maar als het nou van mij is of van iemand anders, dat interesseert me eigenlijk niet. Bezit interesseert me eigenlijk feitelijk niet. Maar het verlangen om beelden die in mijn hoofd zitten, om die te realiseren. Die drang, dat is een drang. En ook soms wel een dwang. Het moet gebeuren. Maar als het nou van mij is of van jou, dat interesseert me helemaal niet. Ze vragen me, wanneer is het klaar, Gerry? Wanneer is het af? Ik zeg, hoe niet te vragen, maar het komt nooit klaar, het komt nooit af. Maar ik doe wel deur. Hè? Breng je hier een soort titel? Ja, nou, ik zie niet alleen, ik ben dit, maar dan zal mijn vrouw al lang weglopen. Nee, maar zo gemiddeld 2, 3 dagen in de week. En ik heb ook mensen om me heen, ik noem ze de derde hand, die dus ergens goed in zijn. Want het leven is te kort om alles zelf te kunnen. Dus iemand met lasten, of met een vloerleng, of met glas en lood repareren. Ik heb een hele groep mensen om me heen die dit ook mooi vinden. Allemaal uit de buurt, hè. Dus lui die net dezelfde levensstijl hebben als ik eigenlijk. Maar ik ben solo, de bedenker en de constructeur. En ik ben eigenlijk, 80% doe ik zelf, alleen. Ja, het is een fantasiekasteel. Alles heeft dus een betekenis. Hè? En dan moet je wel in realiseren. In de kastelentijd waren mensen analfabeet. Hè? Je kon alleen met beelden de mensen iets vertellen en ook leiden. En niet met een bord verboden toegang of hier gratis eten. Daar snappen ze niks van. Nou, ik ben er hoger op. Nou, feitelijk is zo, dit is mijn computer. Maar hier mag ik wel graag eens in vertoeven. Had de bouw van dit kasteel en de uitwerking van jouw fantasie, had het jouw leven echt meer kleur, jong? Nou, ik ben geen dramatisch iemand, ik ben een vrolijke man, ja. Ik geniet ervan, ik geniet hier wel van. Ja, ik ben een hele vrolijke jongen. Met enorm veel energie. Maar ook wel eens te uitbundig en ik ga eens wel te ver en heb ik heb een vrouw getroffen die mij weer op plek zet. Ja, ik ben niet dramatisch. Ik zie altijd positief in. Wat een lekker gevoel moet dat wijzen. Ja, nou, ik ben zoals ik ben. Zoals ik hier zit, nou, zo is het. Maar ik ben hier wel graag eens in alleen zitten. Een droom, hè. Ja. Ja, of dat nou een lekker gevoel is, dat weet ik niet. Ik ben gewoon Gerry. En gewoon zoals ik ben. Maar je bent wat dat ongeveer, dat je het houden die fantasie.
Je bleef ook altijd wel wat ben. Ja, dat is het. Het kind zijn, dat gaat er nooit uit bij mij. Ik ben ook niet een serieuze man. Dus daarom, ze moet mij niet in de politiek zetten of een leidinggevende functie geven, maar dat wordt allemaal niks. Want ik ben ook een sjoemelaar, hè. Als het rechtsom niet gaat, dan maar linksom. En dat ook niet, dan broeden we rechtdoor. Maar we willen bereiken wat we in ons hoofd hebben. Nou, en dat kan wel eens wat wrevel geven. De drevel. Want om dit te maken, heb ik nog wel een patiënten nodig, lijkt het mij. Nou, valt mee. Ik heb het net over gezegd. Ik ben een sjoemelaar, dus ik ben ook wel een scharrelaar, een handelaar. Dus ik zie eigenlijk, een rommel ken ik niet. Als ik 3 keer rommelen, dan maak je een mooie compositie van en dan komt er wat moois. En als een rommel is een ander, die geeft je het haast voort. En of je geeft niet te veel geld. En ik ben ook niet, dat ben ik wel zo. Ik ben niet bang om 10 elementen te kopen waar ik van zelf maar 3 van nodig ben. Dan zie ik wel kans om die andere 7 weer duur te verkopen en dan probeer ik eigen geld terug te halen. En soms lukt dat geweldig, en soms win je en soms verlies je, dat is het leven. Maar ik koop geen nieuwe auto, bij wijze van spreken, maar die van 3 jaar oud. En die 10.000, ja, dat stop ik hier allemaal wel in. Maar ik ben helemaal niet rijk, ik ben helemaal geen miljonair, ik heb helemaal geen dikke bankrekening. Ik ben inmiddels wel steenrijk geworden. En dat is wel mooi, hè? Theo. Zeker. Steenrijk ben ik. Ja, dat is mooi. Ja.